Ik wil niet hier op een kwaaie donderdagochtend gevonden worden dat ze denken, goh, hij is mooi doorgaan, maar hij had toch even een 5 jaar eerder moeten stoppen. De afhandeling van die boekje, de betaling bedoel je? Ja, precies. Ja, dat kan. Ja, wanneer wou je dat doen? 20 november. Ja, volgende week donderdag. Nou, ik wou in de vliegtuigbouw. Ik heb HTS vliegtuigbouw gedaan. En op een gegeven moment verbreedde zich de horizon een klein beetje. En toen bleken nog veel meer dingen te wezen. En ik kwam een artikeltje tegen over een stencilmachine, hoe leuke druktechniek dat was. Dat je eigenlijk met een stencilmachine op je slaapkamer een complete drukkerij kon hebben. En geleidelijk aan waren steeds meer mensen die zeiden, oh je hebt een stencilmachine, jij kan wel even formuliertjes voor mij stencilen. Of ons boekje of zoiets. Nee, volgens mij ga je hem nog wel drukken nog. Zeker weten, ja. Het zijn lange dagen op het moment. Maar er komen nu al heel veel kerstkaarten zelfs binnen. Dus, die mensen zijn op tijd dit jaar, omdat ze weten dat we gaan stoppen. Oh, kijk. Hoi, Bas. Nou, Is de poster weer morgen terug? is er weer. Hartstikke fijn. Maar Bas, ze houden ermee op. Ja, helaas wel, ja. Jammer. Ja, zeker. Wij vonden het wel heel prettig om lekker dichtbij onze posters te drukken. Wij Nou ja. zullen een andere manier moeten vinden om onze posters weer te drukken. Dat gaat je vast lukken. Dat gaat me wel lukken. Ja, dat denk ik ook. Daar heeft Paul ons nog even geadviseerd. Nou, ik zit in de onderkant van de markt. Dus dat betekent kleine oplagen. Soms 3 uitnodigingen voor een kind wat 5 jaar wordt of zoiets. Of 2 affiches. Of soms willen mensen zeggen, ik moet vanmiddag iets. Ik heb eigenlijk 1 visitekaartje nodig. Nou, dat doe ik. Dit is wat muziek voor dirigent Jannik Wijnstra. En die zei op een gegeven moment van, Paul, ik wil het geprint hebben, maar op A4 is het te klein, kan ik het niet lezen. Op A3 is het te groot en te slap en dan valt er van de lesenaar af. Heb je wat anders? Dus dan hebben we het Challing formaat bedacht. Dat is 36 bij 26 en dat is precies goed voor hem. Het heet ook het Challing formaat. Hij is ook bang dat dat verloren gaat, maar dat geeft ik wel door aan de nieuwe drukker. En er komt nog een speciale grote spiraal in, zodat hij makkelijk kan omslaan. En het vuur van het dirigeren, wat plastic voor. Nou, en dan is hij weer gered. Had je me altijd een goed team, West? Ja, dat denk ik wel. Alleen als wij heel erg moe worden, dan gaan we elkaar in de weg zitten. Maar voor de rest zijn we eigenlijk een heel goed team, ja. Wij wensen je een heel soort succes. Dankjewel. Dankjewel. Hartstikke leuk. Maar we maken er wat moois van.